Vat hem so. As hy dan daar ietsie. Kry maar. As hy boya, daar so hy. Wel dan. Laat net bietjie. As hy foto hom so. Is dat? Kry maar. Veel geluk. Zoals ik al zei, je hebt een awesome game gehad. Hoe was je game geweest? Voor mij was het hij was hard geweest, hij was harde werk geweest, harde werk ingezet. De hele week geoefend. Ingezet, ik heb de hele week om mezelf gezegd, ik ga van man of the match die week. En ik heb maar gaan doen wat ik het beste doen en op het einde van de dag toen is ik man of the match. En dank je voor iedereen en elk wat samen speelt, waardeer iedereen en elk. Dank je voor elke speler wat zijn tijd opoffert. En dank je Blanco voor de gemeenschap, veel ondersteuning en lieve iedereen en elk. Veel geluk en sterkte voor het seizoen. Baie dankie.